Hier is het meer echt business-like, ja, to the point. Ja, dus bij ons gaat het echt heel anders. De gemeenteraad van Zoeterwoude kreeg woensdagavond bezoek uit een tropisch oord. We hebben voor de tweede keer bezoek van de eilandsraad Saba. En dit keer is ook de eilandsraad van Sint Eustatius. Twee bijzondere gemeenten van Nederland zijn in Nederland. En die bezoeken ons weer, omdat wij ook een kleine gemeente zijn, net zoals zij. Dus ze willen wel eens zien hoe het in een kleine gemeente in Nederland gaat. There's still quite a difference. But I think the main similarities are that you know, you have to retain a close contact with people in the community. You know, everybody knows you, everybody wants to hear from you, they want to know what you're thinking about, they want to make sure that you have their best interests in mind. Jullie zijn hier honderden jaren bezig met uw democratie en hoe u dingen doen. Jullie hebben geleerd over de jaren om dingen op een bepaalde manier gedaan. Jullie hebben een mooi woord uitgevonden, polderen. Al dat soort zaken moeten wij nog leren. Ja? Dus we zijn echt bezig om te kijken hoe we dingen beter kunnen doen. They're very short and to the point. And I think it's expected that you have a bit more of opinion on the islands. Dus ik denk dat bij onze volgende reglementswijziging, dat er een aantal goede wijzigingen komen, zodat we de vergaderingen echt wat zakelijker kunnen maken. En wat productiever, hopelijk. Maar ik nodig iedereen uit Nederland en Zoeterwoude om ook een keertje bij ons te komen kijken.